13 maart 1945. We zijn bij de grens met België, vlakbij het dorpje Ede. Die ochtend heeft de dorpsomroeper hoog bezoek aangekondigd. Koningin Wilhelmina komt. En daar is ze. In de zwaar gepantserde auto van de geallieerde opperbevelhebber Dwight Eisenhower. Net voor de grens wordt ze opgewacht door de commissaris van de koningin, Quarles van Uffort. Het bezoek is heel geheim gehouden. In de rest van Nederland is het nog volop oorlog. In alle haast zijn er mensen opgetrommeld die aan de koningin moeten worden voorgesteld. Het zijn leden van het plaatselijk militair gezag, maar vooral burgers die in het verzet hebben gezeten en burgers die dierbaren hebben verloren. Op de plek van de grens hebben ze een mailstreep getrokken. We kunnen het niet zien, maar verslaggevers weten te melden dat de koningin een traantje wegpinkte toen ze over de streep ging. Bijna 5 jaar lang is ze niet in haar land geweest. Ze heeft erg haar best moeten doen om dit bezoek voor elkaar te krijgen. De geallieerden, die dan de baas zijn in het bevrijde gebied, waren zeer op hun hoede en durfden amper in te staan voor haar veiligheid. Maar Wilhelmina was vastberaden. Tegen de zin van de geallieerden brengt ze haar troostbezoek aan het zwaar getroffen Zeeuws-Vlaanderen. Na 10 minuten Ede arriveert ze rond 1 uur op de markt van Aardenburg. Burgemeester Theo Overmaat mag haar hier in zijn zwaar beschadigde stad rondleiden. Ik hoef u niks te vertellen over het enorme enthousiasme van de bevolking. Het straalt er gewoon vanaf. Voor heel veel Zeeuws-Vlamingen staat die dag voortaan in het geheugen gegrift. De oorlog voorbij. Nederland opnieuw verenigd met het Huis van Oranje. Die dag zal de koningin zoveel mogelijk West-Zeeuws-Vlaamse plaatsen aandoen. Overal verblijft ze amper een half uurtje. Via Draaibrug gaat de rit naar Sluis. De molen De Brak bij de Nieuwstraat. Aan het begin van de bebouwing, of wat daar van over is, stapt ze uit en wandelt ze naar de markt. Onderweg tijd voor de bevolking. Hier is het burgemeester Leenhouts die haar begeleidt. Even tijd om te poseren voor de fotograaf. In Sluis, zo weten journalisten melden, heerst er bijna een eerbiedige stilte. Mensen die ochtend pas hebben vernomen dat ze hun verhaal mogen doen tegenover de vorstin. Iedereen wil haar zien. Na Sluis bezoekt ze Oostburg. Jammer genoeg hebben we daar geen beelden van. Daar zal ze ten huize van burgemeester Meijs haar boterhammetjes doen die ze zelf heeft meegebracht. Daarna is Schoondijken aan de beurt. Hier is het Vrouwenhulpkorps actief. Ze hebben koffie gezet voor de aanwezige militairen die de boel moeten bewaken. De militairen op hun beurt trakteren de wachten de kinderen op snoep. In Schoondijken is burgemeester Roosevelt de gastheer. Die dag zal Wilhelmina heel wat trieste verhalen aanhoren. De Zeeuws-Vlaamse bevolking heeft zwaar geleden van het oorlogsgeweld tijdens de bevrijding.
Ten slotte bedankt ze de schooljeugd die haar heeft toegezongen en zet ze haar tocht voort richting Breskens. Een ontmoeting met mariniers die bezig zijn met het ruimen van mijnen in de Westerschelde. Als de koninklijke stoet zich richting IJsseldijken begeeft, kunnen wij zien hoe Breskens eraan toe is, een half jaar nadat het bevrijd is. IJsseldijken. Zoals overal klinkt er bij het verschijnen van de vorstin het Wilhelmus. Naast de tafel burgemeester Bunninghausen tot Heringhaven. Corrie Pijk schenkt Wilhelmina 2 klompjes bestemd voor de jongste prinses. Ze krijgt bloemen van een Joods meisje. Met hoed Quarles van Uffort, de commissaris van de koningin. Via Filipijnen zullen ze naar Sluiskil gaan. Per pont moeten ze het kanaal van Gent naar Terneuzen oversteken. Wilhelmina zal hier overnachten om de volgende dag de rest van Zeeuws-Vlaanderen te bezoeken. Een bezoek boordevol emoties in dit bevrijde stuk van Nederland.